weide met koenen. Ik voel me net een optocht als ik langs haar wandel. Wekken verbazing op in wel 20 paar ogen. Ze loopt van me uit tot aan het hekken. En als ik haar zongen, dan sprongen ze met in de moorten. Een papier de wiet erop. Kijk niet op of umme. Ze neemt wat te grazen. Eigen weer, dat hoeft niet zo nodig. Publiek. Stille staand op een dik. Spiegel ik mee aan beide weiden. Zo even stille wijn. Ik zit aan de tafel in de keuken. Het is tijd van eten gaan. De borden staat al klaar. Mijn mo breidt nog een stukje aan de zakken. Het is vroeg donker voor de tijd van het jaar. Ik leg de kranten weg die ik had lezen. De wiel mijn mo de pannen op de tafel zet, hoor ik me ver. Zo even stille wijzen. Hij voelt de handen voor een kort gebed. Gedachten die ik heb en nooit vergeten. Zo even stille wijn, dat denk ik altijd nog. Er bunt zoveel dingen die ik niet wette. Dan bunt me stille en dat is mee genoeg. Kringloop. De beumen in den bos wordt minnenboom insteed. Door bunt zal aardig met aan het houden. Eensdaags is het zoiets. Dan geet ook den vermin door voor de grond. Brechtlechtigheid voor jongen opslag. Janno. Janno wordt ouder. Ze loopt van het rolder. Voort uit de busken. Helemaal nog rol. In de bennen wat eier. Het weer wat daar kolder. Wat Janno wil en wat Janno zal. Het zuint uit. En de kempen voorbij. Zet ze den toorn. De karken van Grol. Janno wil één keer nog. Eure leste keren. Naar de Moriaan toe. En flink aan de rol. Ze verkocht zich de eier. De bennen is laag nu. En met een spier in de flessen. Geet ze op pad. Toes wil ze starven en rustig en doodgaan. Geen grolzen verget nog. Eur strampelen door de stad. S'avonds dan komt ze, hondsmeur terug. Legt zich te slapen en drunt vals te vol. Of de vader en moeder, de zoons de karken, de karms in het dorp en de straten van Grol. Door worden ze wakker en ze leven nog jaren vandaan. Thuiskomst. In de kleine kerken wordt getemperd leg als een lichten sluier zich op alles legt en wordt dikke muren al zo eeuwen oud als versterkte wanden drukte buten houdt, doorheerst binnen stilte vol geheimenis en een milde vrede die weldadig is. In die sobere ruimte die devote sfeer doorvindt bange zielen troost en rust weer. Binnen die omarming doorkomt bij het kruis opgejaagde harten eens weer veilig thuis. Lesten harst. Nog eenmaal kon het groene blad zijn kleuren in rood en broen. Nog eenmaal de afbraakkuren in hof en toen. Nog eenmaal. Nog eenmaal in lichte nachten kranen overvlegen huren. De zwaluws gingen al. Ik sloot de deuren van het perenstal. Nog eenmaal. Dat dit meer reukloos moest gebeuren. Op eenmaal. Maar de wald geen deur, laat zich niet sturen. Hult geen moment den oeim in, geen ene mol. Nog ene mol moet ze me vuren,
De peerder nikt. Het krakerleer zou hoogste kunnen huren. Zo is beschikt. Nog ene mol. Wat kan je witters nog gebeuren?